De eerste vierliapwedstrijd van het seizoen in Boetenpost hier het geluk dat de omstandigheden noffelijk wien. In de topklasse zag weer in actie Isbrand Galema, de regerend Friesk kampioen. En hij opent het seizoen poer best. Voortendaliks oer de 90 meter 20. En hij gaat on de leiding in de topklasse. Ja, en hoe is het met de vorm van de orenman? Sietse Bokma. Ik in goeie dwaan, want hij begint oer de 90 meter. 90 meter en 5 centimeter. Dat belooft wat voor het niveau van deze eerste wedstrijd. Wat kent Tevens Hopma, de man die het stapje zoe maar toch teruggeeft? Nou, dat valt nog net mee. 16-92 betekent dat een finale plakje nog een hele opjefte worden zal. Hier een debutant, Rutger Piersma. Eerste Iers senior, 16-93, gaat al verder als Hopma. En dit is Jan Teerdenauta. Hij is debutant. Hij begint met een afstand van 42 en liek het een plakje bij de eerste 5 te veroveren. Dit is Bobby Zwaagman, tweede Iers senior. Hij begint met 18 meter 18. En wat ken Nart Bronsma? Hij experimenteert dit hier met spikes. En dat is nog geen onverdeeld succes. Het klimmen gaat net zo vlot als ons. En hij blijft hangen op 17 meter 24 en staat op de wip van de finale. 5e plakje. Dan de derde sprong van Jan Teerdenauta. Dat liep het eerste misleiding, maar hij corrigeert heel goed en klimt de stok uit en komt verder als eer tevoren. Jan Teerdenauta van Driels. Die had een geweldige uitzitter bij zijn debuut in de topklasse. Hij komt voor het eerst in zijn leven oer de 20 meter. En daar liep het in eerste instantie net op. Maar hij corrigeert goed, is sterk. En zet alles op scherp. En wat komt er dan op het boord? Beter hebben we te pakken voor Jan Teerdenauta. Er komt tot 20-0 en dat is een nieuw persoonlijk record. Ja, een groot applaus voor het eerst in zijn leven voorbij de 20 meter. Direct in de eerste wedstrijd. 20-0 voor Jan Teerdenauta. Een verrassend sterk begin dus van de debutanten hier in de topklasse. Want deze hier maar aan het eerst aan. Freerk Kramer van het Heidenskip, regerend Nederlands juniorenkampioen. Hij komt tot 18-25 en wipt Nart Bronsma uit de finale. En daarmee krijgen we toch een verrassende situatie. Sietse Bokma had nog een sprong te goede in die eerste ronde en doch direct een onval op die 20 meter. Hij komt een eind, maar gaat uit koers. En blijft hangen op 18-70. Maar hier al 19-05. Dan is het afwachten of er in de finale nog wat voor je kan. Isbrand Galema is een heel lijn onderwijs en verbetert hem zelf spectaculair naar 1991. Maar meer als een tweede plak smiet het deze keer net op. Toch een knappe prestatie van Isbrand Galema. En dus wordt dit de winnende sprong. Debuut van Jan Teerdenauta wordt opfleuren met de eerste dijtitel in Boetenpost. Ja, hij stond wel mooi stil. Ik kon al een minuut en daar weer. 20 meter zo'n. Hier ben je met de winst in de topklasse. En doe maar eens wensen, jongen, in de Friese leiderstruik springen. Ja, dat is net een soort dag, denk ik. Dat denk ik net. Bij de vrouwen gaat de winst naar regerend Friesk kampioen Sigrid Bokma. In haar finale sprong komt ze tot 14 meter 14. En zij wint dus de eerste dijprijs in Boetenpost.
Ja, dat klopt. Ik ben wel heel blij met die 4 meter die ik nog sprong. Ik zie natuurlijk wel mooi wat er in de tweede klas al gebeurt. Dus het viel wel een beetje alsof ik tweede ben, maar het hebben we ook een goed gevoel houden naar Joet. Bij de junioren maakt Wietsenauta het helje in zijn allerlaatste sprong van de dag. In de finale komt het tot centimeter en 8 centimeter. En wint daarmee ook zijn eerste dagtitel. En bij de jongens is Rutger Haanstra een klasse apart. Centimeter treien helder in de wedstrijd. En daarmee pakt hij de eerste jongenstitel. En bij de Famkes wordt die eerste dagtitel een prooi voor Femke Rispens. Zij wint hier met 12,98 meter.